Zijn excellentie, de gouverneur van Aruba en echtgenoten, collega-ministers, voorzitter van de Staten van Aruba, dames en heren, commandant van de marine, uitgenodigden en allen die wij vandaag hier gezamenlijk hebben geëerd. Het is treffend en bijzonder dat wij vandaag deze erkenning en dankbetuiging kunnen realiseren aan de voetstuk van de standbeeld van Wilhelmina, zijnde de eerste vorstin die uitdrukkelijk de liefde, de warmte, de solidariteit die Nederland voelt voor het Caribisch deel van het Koninkrijk in haar befaamde oorlogsrede heeft geuit. Sindsdien zijn de banden tussen het Caribisch deel van het Koninkrijk en Nederland constant getest, onder moeilijke omstandigheden ook weer vernieuwd en weer nieuwe gestalte gekregen. Het is het Koninklijk Huis die toch elke keer boven de politiek, boven de verschillen van de dag, het band en de relatie een bijzondere dimensie geeft. Een dimensie van naaste liefde. Een dimensie van solidariteit en barmhartigheid. Waar men soms in de politiek deze belangrijke menselijke elementen en heel belangrijke waarden soms vergeet. Hier en in andere delen van het Koninkrijk hebben wij altijd bij het Koninklijk Huis kunnen constateren dat die waarden diep zijn. Dat die waarden boven alle andere gevoelens van verschillen in huidskleur, in geloofsovertuiging, in afkomst, boven al deze verschillen overstijgt en ons samenbrengt als één familie, als één gemeenschap en als één koninkrijk. Het is daarom ook dat wij met zoveel liefde, met zoveel plezier elke keer weer een lid van het Koninklijk Huis op Aruba ontvangen. En er is geen betere manier om uiting te geven aan die liefde, aan die gedeelde waarden die we hebben om een betere toekomst te creëren voor iedereen op het Koninkrijk, door onze mensen in muziek, in sport, in wetenschap, in cultuur, onze mensen de boodschap te laten overbrengen door met samen tijdens zo'n bezoek de gevoelens van onze eigen waarden, maar ook tegelijk onze gevoelens van samenhorigheid te uiten. We zijn daarom ook bijzonder trots dat wij vandaag al deze mensen die de boodschap weer hebben overgebracht, en deze keer aan koning Willem-Alexander en koningin Maxima, dat Aruba een bijzondere plek is in het Caribisch deel van het Koninkrijk. Een eiland met verscheidenheid, maar een eiland met een hele duidelijke missie en visie. Een eiland die trots is op alles wat het zelf gebouwd heeft, maar tegelijkertijd ook een eiland die beseft dat we met samenwerking verder in de wereld moeten. Dus zij, dames en caballeros, un aplauso grande na tour que worden reconocido awe per manera que na transmitir amor e manera que na transmitir solidaridad que el pueblo arubano sempre a demonstrar. Reino holandês portava na guerra. Reino holandês portava dividir. Reino holandês portava tem su momento nan difícil de transcendencia de historia. Pero por el suelo nan aquí sempre sale un señal de solidaridad. Chiquito nos porta, pero nos contribución, nos aporte na crear un reino holandês que tem base, que tem raiz, que tem fundamento e que tem uma fundação jamás por negar e Aruba lo queda pone su stempel arriba un reino com visão, un reino que também mira valor
de uma cooperação à base de respeito mútuo e de orgulho grande do povo de Aruba. Mas danke, que Deus bendicionar Boso, Boso alaga Aruba, ressaltar mais. Danke.